Welkom bij Op de Planken met vandaag de voorstelling Bruce en Wij. De voorstelling gaat door het hele land. Er is maar één voorstelling in Limburg in het mooie Parkstad Limburg Theater in Heerlen. Bruce en Wij met een band met onder andere daarin Dennis Kolen, Joost Marsman, Stefanie Struik, oftewel Stevie N. En we hebben twee vertellers. Klinkt dat gek? Ja, misschien klinkt dat gek. Leon Verdonschot en Kluun. Mannen, welkom. Dankjewel. Bruce en Wij, de enige in Limburg. Leon, jij woont weer nu in Maastricht. Hoe is het om bijna thuis te spelen? Ja, volgens mij hoor je te zeggen als ouder dat je van al je kinderen evenveel houdt. En weet iedere ouder dat je altijd een lievelingskind hebt. Ik doe elke show even graag, maar deze het liefst. Hoe is dat voor jou, Kluun? Want dat is echt extra ver weg, of niet? Nou, om andere reden dan Leon doe ik deze show tot nu toe ook het liefst. Omdat dit de allerdrukst bezochte tot dusver is. Er zijn een aantal dingen die ook heel goed lopen. Maar tot nu toe is dit met 700, weet ik veel wel. 750. Is echt, en dat is wel te gek. Want dat voel je de energie gewoon dan in een zaal. Dus daar hebben we echt belachelijk veel zin in. Terwijl ik niet veel van Heerlen weet. Heb ik je dat niet ook in andere theaters horen roepen? Nou, misschien in Purmerend, maar er waren maar 45 mensen. Dat kan ik voor deze omroep wel zeggen. Hey, leuk man. En jullie, beide natuurlijk, want de hele band ook fan van De Bos. Gaan jullie naar de concerten volgend jaar of naar een concert? Nou Leon, jij mag dit oplossen. Wij gaan naar tamelijk veel concerten. We gaan ook samen naar veel concerten. Kluun denkt zelf nog dat hij bijvoorbeeld in Barcelona alleen de eerste avond gaat. Maar ik heb gewoon ook voor de tweede avond een kaartje voor hem gekocht. Omdat ik vind dat hij ook de tweede avond moet gaan. En ik ben ervan overtuigd dat ik tot 28 april, wanneer het is, die tijd wel kan gebruiken om hem ervan overtuigen dat hij ook naar de tweede show moet. Weet je wat hij dan zegt? Bruce speelt er 2 dagen achter elkaar geloof ik. Hij is er 1 dag tussen. Ja, nou weet je wat hij dan zegt? Hoe kan je nou in een stad zijn als Bruce er optreedt en dan niet gaan? Ook al ben je de avond daarvoor al geweest. Dus dit is ook wel, denk ik, een beetje een goed. Dit geeft wel goed weer hoe de glijdende schaal is. Laat zo zeggen, als je ook voor een Springsteen-verslaving naar de Jellinek zou kunnen, dan denk ik wel dat Leon daar met open armen ontvangen wordt. Ik vind het heel mooi hoe je dat net zei, want ik had het gevoel dat ik mezelf hoorde praten. We toeren ook al even. Ja, jullie hebben al een verleden samen, die twee. Ja. En maar als fans, je gaat dus meerdere concerten bezoeken achter elkaar uit eenzelfde tour. Hoe werkt dat bij Bruce eigenlijk? Je hebt vaak artiesten die hebben exact dezelfde setlist. Is dat bij Bruce ook of wisselt dat veel? Dat zijn wij. Wij zijn die artiesten met exact dezelfde setlist. Deze theatertour is zeer strak geregisseerd door een regisseuse die wij hebben aangenomen op basis van haar gebrek aan tact. En haar surplus aan ervaring. Ja. Dus wij spelen elke avond, los van de momenten waar we interactie met het publiek zoeken, in principe dezelfde show met dezelfde nummers. Bij Bruce is dat totaal anders. Die speelt elke avond een compleet andere set. Dus je weet ook nooit van tevoren wat je krijgt. Man is 73 en doet het gewoon nog steeds. Ik kan me herinneren een optreden waar ik geweest ben bij Bruce in begin jaren 90 in het Gelderdoom. Dat was 3 uur lang volle gas en dat is nog steeds zo, hè? Ja, hij heeft aangekondigd in Rolling Stone. Ze worden allemaal wat ouder en Bruce ook inderdaad. Je ziet het ook wel aan zijn manier van lopen. Maar hij heeft gezegd, de shows gaan gewoon 3 uur duren. En, dus fantastisch. Ik was er in het Gelderdoom ook nog inderdaad. Maar op het moment dat je, dat is het mooie denk ik van fan zijn. Jij noemt Gelderdoom en ik zit meteen weer terug in dat concert. En wat ik mooi vond en waar dan ook. Begon hij met Radio Nowhere. Ja, het concert was de dag ervoor, een avond verplaatst omdat hij ziek was. Ja. Dat was die show. Ja. Klopt. Ja. Ja, volgend jaar komt hij dan naar Nederland, Landgraaf Amsterdam. Dus dat is bijzonder. Een nieuwe soul-album nu uit van zijn soulhelden. Liedjes daarop van zijn soulhelden. Wat vinden jullie van die plaat? Ik vind het tof dat hij is natuurlijk in een fase van zijn carrière dat hij een soort van de balans op het maken is. Op allerlei manieren. Hij heeft zijn biografie geschreven, hij heeft zijn autobiografie. Hij heeft een theatervoorstelling gemaakt op basis van die autobiografie. Hij heeft een film gemaakt op basis van een album, Western Stars. Dus hij zoekt naar nieuwe manieren om zijn verhaal te vertellen. En er hoort ook bij dat hij zijn eigen invloeden eert. Dat heeft hij eerder gedaan met zijn folk invloeden, met die Seeker Sessions. Nu met zijn soulkant. Ik heb zelf meer met die folkkant dan met die soulkant. Ik vind hem daar een beetje gladjes in. Maar ja, ik heb al niet zo heel veel kritisch vermogen als het gaat om muziek. En bij Bruce Springsteen heb ik het eigenlijk helemaal niet. Dus als ik zijn stem hoor, ben ik eigenlijk al verkocht. Dus dan kan ik misschien wel het arrangement te gelikt vinden. Maar het is Bruce die tot mij zingt. En dan heb je me eigenlijk al. En eigenlijk, jij bent niet waardig dat hij tot u zingt. Maar toch, precies, we laven ons daaraan. Maar zing slechts 1 woord en ik zal gelukkig zijn. Waar komt jullie fascinatie voor Bruce vandaan?
Nou, als ik voor mezelf spreek, 2 dingen. Ik was ooit in 1985 in de Kuip. En dat was eigenlijk dat al die grote artiesten deden van die stadionconcerten. Madonna en Prince en noem maar op. En ik was er en ik kende zoals iedereen, ja, I'm on Fire en Dancing in the Dark. Born in the USA. Born in the USA. En hij begon met Born in the USA. En ik was echt letterlijk na 3 seconden verkocht aan de energie. Dus dat is het eerste, de energie. En het tweede, en dat is denk ik een beetje... Ik ben 15 jaar jonger dan Bruce. Maar je groeit mee met zijn oeuvre. Dus toen ik in de 20 was, had ik Badlands als tekst had ik op mijn muur. En dat gevoel van, you gotta live it every day en pluk de dag. En op een gegeven moment, die vindt de liefde, gaat scheiden, krijgt kinderen, wordt ouder. The older you things, the older you get, the more things mean. En ik denk dat dat mij ook inspireert dan een soort, een voorbeeld. En Leon zegt in een van onze stukken heel mooi, de waarden die ik aanhang en de illusies die ik koester in het leven. En ik denk dat ik dat wel een beetje heb. En ook als artiest, wat ik heel knap vind, ik ben een publiekschrijver. En ik wil een groot publiek hebben, dat vind ik belangrijk voor mijn verhalen. En wat ik het mooie van Bruce vind, dat hij erin slaagt om zijn artistieke integriteit te houden. En inderdaad te doen wat hij wil. En ook een groot publiek aanspreken. En dat inspireert mij als schrijver heel erg. Hoe ligt dat voor jou, Leon? Dat is wel vergelijkbaar met Clune eigenlijk. Kluun en ik schelen... Ja, dat sowieso. Ja. Maar we schelen 10 jaar, dus ik ben iets later ingehaakt. In begin jaren 90. Maar voor de rest is het wel vergelijkbaar. Ik herken me ook heel erg aan wat Kluun vertelde over dat die waarde van Springsteen voor mij eigenlijk met de jaren alleen maar steeds groter is geworden. Omdat je al zo lang samen meegaat. Want hij al zo lang een soort van vaste kracht, letterlijk zelfs, in mijn leven is. Dus ik heb het gevoel dat die relatie natuurlijk vrij eenzijdig. Ik denk niet dat Bruce Springsteen op dit moment een interview aan het geven is, een RTV in New Jersey, over zijn band met Kluun en mij. Maar ik heb toch het gevoel dat in ieder geval vanaf mijn kant, net zoals bij Kluun, die verband zich verdiept. Ja. Hebben jullie hem ooit ontmoet? Hier wil ik liever niet over praten, dit mag eruit. Geef jij het allemaal maar weer. Zeik maar weer af. Ja, Art, Erik en ik hebben Kluun ook ontmoet, maar hebben ook Bruce ontmoet. Op een reis waar we een film over hem hebben gemaakt. Daar waren we met z'n 3, hadden wij met z'n 4 willen zijn. Maar Kluun ging niet mee. En juist op die reis hebben we Bruce Springsteen ontmoet. Kluun loopt nu ook weg. Zoals hij toen ook deed. Dus een herhaalt de geschiedenis zich. Ja. En dus niet dat we daar het dagelijks over hebben, dat hij er niet bij was. Ja. Maar wel elk uur. Dus toch best veel. Ja, en de ironie is, ik was bezig met een roman, maar ik zat in een fase in mijn leven en in een relatie die, laat ik zo zeggen, misschien niet de meest constructieve van mijn leven was. En ik was bezig met een roman en nee jongens man, mijn roman moet af. En dat is ook gelukt 3 jaar later. Ja. Dus ik had gewoon meegekund. Ja, en die relatie is ook uit. Ja. En ik krijg nog geld van... Nee, hoort het niet. Maar je kunt jezelf voor je kop slaan nu, denk je, of niet? Nou, anders wij wel. Ja. Oh, leuke geoliede machine. Dat gaat op het podium ook zo, hè mannen? Ja, we hebben wel lol. Ja, het is echt... Maar niet alleen samen. Maar wat ik... Kijk, laten we eerlijk zijn. Wij schrijvers zijn toch gemankeerde artiesten. En de regisseuse waar Leon het over heeft, Wimmy Wilhelm, heeft ons uit onze comfortzone getrokken en we vertellen de verhalen. 1 verhaal lezen we voor en de rest vertellen we. Dat zijn schrijvers niet goed. En ik denk, we worden wel steeds beter. Maar wij zitten tussen alle verhalen door, zitten we naar die band te luisteren. Zitten we letterlijk naast de band op van die flightcases en die dingen. Ja, ik zit echt als een jongen van 10 dan te genieten of ik nou naast Stephanie zit of naast een saxofonist. En jij ook, ik zie jou ook kijken. Jezus, dat je met deze mannen op een podium mag staan. Dit zijn allemaal topmuzikanten. En spelen ze ook nog muziek waar we allemaal, de band en wij, gek van zijn. Dus ik voel me echt gewoon een toerist in mijn eigen theatergezelschap. Dus het is echt een feest. Wij vertellen af en toe een verhaal en dat is voor onszelf bijna een hinderlijke onderbreken van het mogen genieten van de band. Dat je zelf hoort praten en denkt, hou het kort. Ja, we gaan nog steeds sneller praten. Ja. Dan kunnen we wel naar de band luisteren. Kunnen we terug in de muziek. Hoe hebben jullie die band eigenlijk geformeerd? Want Stefanie Struik, Stevie N, Joost Marsman, Dennis Kolen. Hoe hebben jullie deze selectie gemaakt? Nou, die drie. En daarna hebben zij zelf de band erbij gevormd. Okay. Het was voor ons heel belangrijk dat we niet met een tribute band op pad wilden. Daar hebben we allebei niet zoveel mee. Dus met artiesten met een eigen oeuvre, die ook een eigen manier, een eigen interpretatie geven van het werk van Springsteen. Nou, we wisten van Dennis en ook van Joost en eigenlijk ook van Stephanie trouwens, wist ik ook al, dat ze allemaal heel erg fan waren van Bruce. Dus die bleken elkaar ook al te kennen en die hadden meteen een goede klik met elkaar. Die hadden ook allebei muzikanten, waar ze al vaak mee gespeeld. Dus die band is eigenlijk
als vanzelf in elkaar gerold toen we eenmaal die 3 mensen hadden bedacht. En het tof is natuurlijk, dat is echt een luxe, dat we 3 leadvocalisten hebben. Dus ze kunnen afwisselen, ze kunnen samen zingen, ze kunnen sommige nummers doen ze om en om. Ja, dus je kan echt superveel afwisselen. Ja, dat vind ik ook het leuke, dat merk je aan het publiek. Inderdaad, ik ga niet de hele show verklappen, maar de frontman eigenlijk, Joost, die zingt. En dan gaat het tweede nummer, dan zingen ineens Dennis en Stephanie. En dan zingt Stephanie weer alleen. En dan Dennis weer. Dus je ziet het publiek ook echt verrast worden door de veelzijdigheid. En even de moeilijkste taak is toch, vind ik, voor Joost. Die doet Springsteen niet na. Dat kan ook niet. Mm-hmm. Maar je weet wel, als er een frontman staat, die wordt nog een beetje met Bruce vergeleken. Dat kan natuurlijk niet. Nee. Dat hebben Stephanie en Dennis iets minder last van. Maar de energie en nou ja, goed, daar moeten mensen zelf maar kijken. Ik vind het echt geweldig, maar dat is al duidelijk, denk ik. Ja, fantastisch. Er zijn er meer artiesten die nummers van Bruce doen. Hè? Tim Akkerman, die bijvoorbeeld een show doet als Bruce Springsteen. Frans Pollux, hier in Limburg, die Springsteen doet. Ja. Dus ja, het is een geliefd artiest all over the world, heb ik het idee. Zeker, ja, ik vind dat Frans dat heel goed gedaan heeft. Die heeft hertalingen gemaakt in het Limburgs van Bruce. Ja. Die heeft niet alleen vertaal, maar ook van New Jersey heeft hij streken in Noord-Limburg gemaakt. Hij heeft van de migranten die Bruce Springsteen beschrijft, die de grens in Mexico over willen, heeft hij de arbeidsmigranten in Venlo gemaakt. Hij heeft dat echt heel tof gedaan. Hij heeft echt de ziel van Springsteen naar een heel ander deel van de wereld, namelijk Noord-Limburg, verplaatst. En daarmee ook aangetoond hoe universeel zijn muziek is. En dat is ook, denk ik, het antwoord op jouw vraag. Dat zoveel artiesten de nummers van hem willen spelen, is omdat zijn muziek gewoon veel verder reikt dan alleen de persoon Springsteen zelf. Ja. En dan denk ik dat je één man ook niet moet onderschatten. En dat is Kluun. Want ik heb namelijk een Tilburgse versie van The River gemaakt. Die vind ik niet te versmaden is. De Zolder. Nee. De Zolder. Ja, nou, ik heb af en toe meewarig kijken. Maar... Nee, ik kan je maar niet meer maken. Maar ik vind dat Springsteen heeft zelf een hele mooie hertaling gemaakt van een nummer van Kluun. Dat heeft hij The River genoemd. En had hij nog een hit mee ook. Ongelooflijk, ja. Woman Goes to See the Doctor. Dat is een hele grote hit geworden in... Fantastisch. Mannen, tot slot. En dan ga ik jullie lekker met rust laten. Een onuitputtend oeuvre heeft de man tot nu toe uitgebracht. Als ik jullie nou vraag, wat is je favoriete track van Springsteen? Dat is moeilijk, denk ik. Nou, mag ik? Ik heb er een heleboel. Maar sinds deze tour is het toch wel This Hard Land. Wat Stephanie zingt. En ik heb ooit, op mijn arm toen ik 50 werd, heb ik Stay Hungry laten tatoeëren. Als boodschap aan mezelf om niet uit te drijven. Creatief niet, maar ook moreel niet. En dat zit ook in dat nummer. Stay hungry, stay alive. En elke keer als Stephanie dat zingt, en dan zit ik op 2 meter afstand van haar, dan gaan er echt de rillingen door mijn lijf. Want dat vind ik zo mooi. Dus dat is nu mijn favoriete nummer, gewoon This Hard Land. This Hard Land. En bij jou, Leon? Nu heeft Kluun zijn tatoeage laten zien, dus nu weten we ook, dat weet ik zeker dat hij nooit meer een normale baan krijgt. Dus nu moet hij wel schrijver blijven. Ja. Het was leuk, This Hard Land heeft hij heel vaak gespeeld in Zuid-Afrika. Dat was echt heel mooi, heeft hij een hele mooie uitvoering van gedaan. Had je echt bij moeten zijn. Maar ik heb hetzelfde nummer. This Hard Land is ook mijn lievelingsnummer. Wat saai. Ja. Ja, ook een tattoo? Niet? Ja, ook ja, maar die laat ik niet zien, want ik wil misschien wel ooit nog gewoon een baan. Jij wilt toch bij het Algemeen Pensioenfonds hier, die zitten hier toch in Heerlen? Ja, ABP, jazeker. Ja. Mannen, dankjewel voor jullie tijd. Een hele fijne avond en top. En vet dat het eigenlijk stijf uitverkocht is hier, toch? Ja, te gek. Dankjewel. We hebben heel veel zin in. Te gek, dankjewel. Dank je. Bruce en wij en de band natuurlijk. De band waar onder andere Joost Marsman in zit. En daar sta ik naast, Joost. Hoi. Hey, leuk man je te ontmoeten. Bekend van iOS, In de Schaduw, Voltooid Verleden Tijd. Zelfs ooit een album gemaakt, Investigations. Naar aanleiding van Private Investigations natuurlijk, onder andere. Maar Money for Nothing staat daarop en er staat veel meer anders moois op. In jullie uitvoeringen. Ja. Je vertelde net van, we waren toen 21. Is lang geleden? Ja, dat is al lang. Ik ben nu net 48. Dus ja. Oh, dat is even geleden, ja. Dat is even geleden. Maar goed, daar hebben we het niet over. Je zit in de band hier, de gelegenheidsband voor Bruce en wij, zeg maar. Hoe is dat? Fan van Springsteen natuurlijk? Ja, vanaf het eerste uur. Ik weet nog goed dat ik The River voor het eerst hoorde en dat ik kippenvel kreeg. En dat ik eigenlijk door Clarence Clemons saxofoon ben gaan spelen. En door Springsteen zelf liedjes ben gaan schrijven. Dus het is voor mij thuiskomen, deze tour. Ja, mooi. Nou heeft Springsteen zelf een soul-album uitgebracht met covers van zijn eigen soulhelden. Wat vind je daarvan? Geweldig. Er zijn er 2 die er van mij niet op hadden gehoeven, maar voor de rest vind ik het fantastisch. Wat hoefde er niet op?
Ja, god, hij heeft één zo'n hele bekende, ik weet het even niet meer. Maar What Becomes of the Broken Hearted. Die heeft hij wat mij betreft niet opgehoeven. Maar nee, het mooie van dat album vind ik wel, dat hij wel weer iets heeft gevonden wat hij toch weer voorop zet op zo'n album. En dat is zijn stem. En dat hij eigenlijk zegt, ik wilde onderzoeken of ik dat ook kon zingen. En hij zingt het fantastisch. Die man is 71 en hij zingt het nog steeds heel erg goed. Ik vind dat echt heel knap. Ja, fantastisch. Wat doe jij in de band? Zing je? Ja, soms. En, een beetje raar heen en weer springen soms en klappen. En, Nee, jij bent een van de zangers van de band, hè? Ja, zeker. Ja. Ja. Is het een Springsteen-imitatie wat je doet? Of je zingt gewoon nummers van Springsteen? Ik zing op mijn eigen manier liedjes van Springsteen, zoals ook Stefanie Struik en Dennis Kolen op hun eigen manier liedjes van Springsteen interpreteren. En eigenlijk doen we dat met de band ook. Dus we proberen niet om blindelings alles na te spelen, maar wel echt onze eigen draai eraan te geven. En dat lukt aardig. Ja, mooi is dat als je allemaal fan bent, hè, zoals Leon en Kluun, hè, die dan de boel presenteren. Ja, dan is het top dat je, dan heb je denk ik ook een half woord genoeg bij elkaar. Ja, want we zijn allemaal Springsteen-fan en dat is het leuke. Dus wij hebben ook allemaal zoiets, weet je, er zijn mensen die zeggen je mag niet aan die muziek komen. Ik denk dat het onzin is dat Bruce het alleen maar fijn vindt als zijn muziek doorleeft, doorgespeeld wordt, ook door anderen. En dat iedereen er zijn ding mee doet. Dat is toch waar kunst om draait. Buiten deze Bruce en wij, buiten die band, ben je zelf nog, hè, ik refereer al even aan iOS, ben je daar buiten nog iets aan doen? Krijgen we iOS 2022? Nou, we zijn daar niet op dit moment met concrete plannen bezig, maar het smeult wel weer een beetje. Dus wie weet. Meer misschien volgend jaar. Dankjewel Joost en veel plezier. Ik moet erop. Ja, succes! Hoi!